Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. Vandaag begonnen aan het Krijtlandpad. Vandaag etappe 1 van Maastricht naar Gulpen. Dus nog frisjes, maar het belooft een mooie dag te worden. Dus ik zou zeggen, wandel en neem met me mee. En tot straks. Ik wandel hier op het planeerpad, eigenlijk bovenop de Willem-Alexandertunnel. Het was vroeger een drukke doorgaande weg. Nu kun je hier mooi wandelen. Even een bankje opgezocht voor mijn eerste boterham vandaag. Krentenbol, beter gezegd. We zien hier een oude mergelgroeve. Die werd de mergel afgegraven. Dat werd getransporteerd naar de cementovens. Dat werd verhit tot 1500 graden. En door een chemisch proces ontstond cement wat na afkoeling werd vermalen
door Tijn en Poeier. Nou zijn het mooie natuurgebieden. Begraasd worden in dit geval zien we daar linksonder door Geiten.
De laatste kilometer voor vandaag is weer aangebroken. Het was een mooie, afwisselende, soms pittige wandeling door het Limburgse landschap. Maar ik heb weer volop genoten. Ik hoop jullie ook. Ik zie jullie graag op een volgende wandeling.